Amateuristische actie van Volt. Amateuristisch? Ja. Ja, onervarenheid. We gaan in het mediaforum verhuizen, zogezegd, naar Politiek Den Haag. En laten de oorlog even voor wat het is. En beginnen met de perikelen rond Volt, dat van de rechter het weggestuurde Kamerlid Niloufer Gülüngan moet terugnemen in de fractie. Een nederlaag voor partij Volt. Uiteraard hoop ik dat met deze uitspraak definitief een begin kan worden gemaakt met de zuivering van mijn naam. Hoe nu verder? Takes two to tango. Ik hoop dat we gewoon weer terug kunnen gaan naar hoe het ooit was. Ik vond het dan ook gepast om daarvoor mijn excuses aan te bieden aan Niloufer. En dat heb ik zojuist ook gedaan. Ja, takes two to tango. Ja, en die ene danspartner, fractievoorzitter Laurens Dassen, bood gisteren dus deemoedig zijn excuses aan Gundogan. Hij zag ook licht verslagen uit. We zagen een foto ook nog via de socials daarvan. De rechter was hard in het oordeel over Volt. Maar ook die houding, Bart Wijnald van Vrij Nederland, van Dassen, die zien we niet vaak. Die deemoedigheid, ja, maar die was wel ook op zijn plaats. Dat was gewoon een amateuristische actie van Volt. Amateuristisch? Ja. Ja, onervarenheid. Is dat het geweest, Wouter Winter, je ook, de onervarenheid? Ja, ik denk dat het is een combinatie van dingen. Maar ik denk onervarenheid, jonge partij. Misschien ook een partij die heel graag politiek correct wil zijn. Die heel erg zogenaamd streeft. Trigger happy, hè? Naar transparantie streeft. En inderdaad op een moment dat er ook maar enige opschudding ontstaat, denkt van ja, we moeten het zeker voor het onzekere nemen. Ja. En onorthodoxe maatregelen nemen door een persbericht te versturen waar je vertelt dat je een Kamerlid die nummer 2 gaat schorsen. En vervolgens eindigt dat in de rechtszaal en dan krijg je nummer 2 gelijk. Ja, het is echt ongelooflijk. En dat allemaal een week voor de verkiezingen. Dat is natuurlijk verschrikkelijk voor die partij. Dus ja. dat zal ook wel zijn weerslag hebben in goudgerande vooruitzichten voor de gemeenteraadsverkiezingen. Ja. Bijvoorbeeld in Amsterdam. Dat doen ze best goed. Maar waarom zei je trigger happy? Wat Wouter zegt, het is natuurlijk een partij die graag goed wil opereren in die dynamiek, die storm rond MeToo en grensoverschrijdend gedrag. Dus daar zit dan een soort van, als we dat in de... Dan het eerste wat je denkt is, ik moet ingrijpen. Ja, want dit speelde natuurlijk kort. Na de Voice of Holland, rond Ajax-directeur Overmars. Terwijl het eerste wat je had moeten denken was van, wat staat er in mijn reglementen over wat ik moet doen als? Ja, puur juridisch dan. En het argument wat je nog steeds ook wel bij Volt hoort is van, de rechter heeft zich dan niet uitgesproken over of er echt niets gebeurd is of niet. Want dat moet eerst onderzocht worden. Ja, maar dat vind ik wel een interessante. Want denken jullie niet dat voor het gevoel bij veel mensen horen, Gundogan heeft rechtszaak gewonnen, dus er is niks aan de hand? Dat is de beeldvorming die je krijgt. De rechter maakt dus ook duidelijk dat men zover niet wil gaan. Alleen de informatie die we tot nu toe in het publieke domein hebben kunnen achterhalen. We horen natuurlijk ook wel wat achter de schermen. Maar laten we het gewoon bij die rechtszaak houden. Heeft bij veel mensen, en volgens mij hebben we dat ook in verschillende talkshows, denk ik ook hier besproken, nog niet heel erg overtuigend dat dingen zijn die bijvoorbeeld vergelijkbaar zijn met wat er bij de Voices gebeurt of zo. Alleen daar heeft de rechter zich dus niet over uitgesproken. Maar wat je weet is een beetje categorie van als je op die manier mensen gaat disqualificeren, dan hou je heel weinig Kamerleden over. Maar het gekke is dat zij dus wel suggereren van, daar is nog, heeft de rechter niks over gezegd, terwijl de rechter juist waarschuwt, trek nou nog geen conclusies. Ja. Want dat Bing heeft zelfs ook nog gezegd dat je nog geen conclusies moet trekken. Ja. En toch trekken zij door te zeggen, ja, maar hij heeft er nog niet... Beide kanten toe eigenlijk. Precies. En dat is voor Dassen en die partijtop natuurlijk ook heel erg ingewikkeld, omdat zij niet alleen de nummer 2 moeten accommoderen, maar ook de 13 mensen die hebben geklaagd over haar. Ja. En ze zijn natuurlijk ook werkgever, zijn gezagsverhoudingen. Ja. En zie daar maar eens goed in te manoeuvreren. Dat is bijna onmogelijk. Ja. Hoe ziet u die kwestie? Het zijn duidelijk twee gescheiden zaken. De rechtszaak ging over de procedure die Volt heeft gedaan. En jullie hebben het over onervarenheid. Maar hoe onervaren moet je zijn door naar buiten te brengen, er is iets met een van onze vooraanstaande Kamerleden, maar we gaan niet zeggen wat het is. Nou ja, dat is natuurlijk vragen om suggesties, om de roddelcircuits. Zelfs als je geen ervaring hebt, dan kun je dit weten van iedereen. Tevoren. Bedoelt als je naar buiten komt, zeg dan wat er aan de hand is. Dus dat is één. Maar goed, dat was de procedure. Daar is gisteren een uitspraak over gedaan. Zeker als je het in je eigen reglement hebt staan. Dat je iemand 2 keer moet waarschuwen en het vervolgens in je eigen fractie in beslotenheid moet bespreken. Dat lijkt mij zo logisch als wat. Maar goed, dat is één zaak. Het andere is inderdaad de aanklacht die er nog ligt.
En waar nog niets over gezegd is. Mm. Ik vond het wel heel bijzonder ook om te zien dat er van beide kanten toch nu al bereidheid lijkt te bestaan om terug te gaan naar de situatie zoals die was. Dus dat zij weer lid wordt van de fractie. Je mag het van harte hopen dat het lukt. Maar de manier, de procedure waarop dit gegaan is, ja, verdient natuurlijk absoluut geen schoonheidsprijs. Maar het gaat nu ook over mediation tussen Laurens Dassen en mevrouw Gundogan. Maar het gaat natuurlijk ook om die mensen die zich onveilig hebben gevoeld. Natuurlijk. En er zijn ook mensen die dan weer in datzelfde kamergebouw op dezelfde etage natuurlijk ook daar de emotie proeven over de mensen die bijvoorbeeld aan de bel hebben getrokken. Ja. En ja, die overigens geen aanklacht hebben ingediend. Hè? Dat zei je net. Maar de enige aangifte die er is gedaan is door mevrouw Gundogan. Je zou zeggen, er moet bijna ook mediation zijn met al die mensen die dan hebben geklaagd. Kan bijna niet anders, toch? Ja. Of in ieder geval tot gesprekken zal dat moeten gaan leiden. Is het Klaas Dijkhoff zei gisteren bij Jinek, kunnen we even naar luisteren, iets over transparantie die misschien niet helemaal altijd kan. Ik denk dat ze er ook achter komen dat er een grens is aan transparantie. Ik snap het in het gevoel, hè, er komen mensen melden, je denkt dat je moet altijd mensen die beweren slachtoffer te zijn, moet je geloven. Maar dat betekent niet dat je ook de conclusie al meteen moet trekken. En dit wordt nog lastig, want er komt natuurlijk wel nog een onderzoek. De rechter heeft niet gezegd, heeft geen uitspraak gedaan over de verwijten of beschuldigingen, hoe je dat doet. Dus het kan nog allerlei rare kanten op gaan. Ja, Bart Wijndels, jij was ook ooit de mening toegedaan dat transparantie boven alles gaat. Ja, maar ik ben er ook wel een beetje op teruggekomen. Kijk, dat is wel echt iets wat ervaring met zich meebrengt in de loop van je leven. Je kan het principe hanteren aan het begin van je leven van, ik ben over alles transparant. En dan op een gegeven moment kom je in situaties, bijvoorbeeld als je een reorganisatie moet doen of zo, dat je denkt, oh ja, transparantie is heb je wel niet ervaring het mee enige. Daarom. Ik ben nu weer heerlijk aan het uitbreiden. Dat is heel transparant over die mensen die je allemaal toen de laan het hebt gestuurd. Of werkt het niet zo? Zo werkt het niet altijd. Oké. Maar je hebt toen, ben je te open, heb je te veel mensen meegenomen in jouw hele gedachtegang? Nou, het is meer dat je merkt als er iemand van de pers belt, dat je die basishouding van ik ben transparant, dat je dat op een gegeven moment merkt van ja, maar er zijn andere belangen. En dat. Ja, het kan niet altijd. Nee, dit lijkt mij nou echt iets wat je in de beslotenheid van de fractie in alle openheid moet kunnen bespreken. En daarbij weten dat wat er gezegd wordt binnen de fractie blijft. Mis niks van het laatste nieuws met de NPO Radio 1-app. Download hem nu. Wie luistert, weet meer.